Praise Masra, Lobiwang, Awins Peyude, Awins Peyu Eyeremisting, Apostle Frank Nahare Bariwan, Blessy and Sweetie Odi, ini aneng di hemoro alatraneng. Ini a blessing fu Masra Jesus Christus. Me bless you, en me tagona in you libi meneer mevrouw, jonge man, jonge dame, wien suma jude en wien speye bevindt je zerefi. You sa de altijd a ede en nooit a tere. You sa gona fesi en nooit na baka, you sa gona lok toe en nooit naar grond. U zal daarvoor spoedig en gezegend en tegenspoed nosakot op uw passie. U zal gezond zijn, sterk zijn, krachtig zijn, uitmuntend zijn. En u zal de bon prana libakanti. U zal de vruchtbaar tot eer en lof voor aaning voor Jezus Christus. Halleluja. Want spes ruto odimebar ala de wang die de na ini de atoso, strafoso, bejaardentehuizen, weeshuizen, kindertehuizen. Anatrobi pe jude ook toe een bijzondere groet naar de one die in Geiersvleit, Blauwgrond, Kleef en morgen stond aan gebied Noord. Met bari een sweetie odi en die mi na een voorrecht, na een pis genade aan voor mag op een woord of gado en diniu na een woord of masra, een woord of gado etaki. Vertrouw op de Heer met uw ganse hart en steun op uw eigen inzicht niet. Ken hem in al uw wegen, dan zal hij uw paden recht maken. Wees niet wijs in eigen ogen, maar vrees de Heer en wijk van het kwade. Halleluja. En if je zou doen dat je lobiwang, dat een zegen voor Yahweh zal rust naar je tap lobiwang. En dat hebben we nodig in ons leven. De zegen van Yahweh. Agado voor Israël. A koning voor Jacob. Die de agado en papa voor Jezus Christus. Wie lobby masra, wie heiland, wie zaligmaker, wie redder en verlosser. Die ben dit op een kruis en bij bari akaba. En dan bij paigi ala wie sondu siki swaki lobiwang. Waardoor minangayu nafgolasi, maar ook kan ontvangen aan eeuwig leven. We hebben alle recht en reden om de Heer daarvoor te aanbidden en te danken, te loven en te prijzen voor zijn onuitsprekelijke liefde, genade en goede tierenheid. Lobiwang, mino e beschouwing als vanzelfsprekend. Mino e beschouwing als vanzelfsprekend. Dat mangayu opofabedi di manting na a genade. Oh, na a genade voor Yahweh, a genade voor wie schepper. Dat minangayu opofabedi, u hoefde, ik en u nafbe opofabedi. Soms maar rekent dat na in krakti. Na genade voor gado, dat u opofabedi. Na genade we blowe libi, na genade. En met jou eerlijk in de grond tap libi dis no de a enige sa atap sa me bouw asa me klap mi vast na a genade fu masra a genade van Yahweh. En met jiga do grantangi fu en genade me begi dat a mate fu a genade fu eng sa dekba na mi tapu fu a vermenigvuldig dati. Zevenvoudig evakang in a neef Jezus. Sawi a fanodu in a grond tap libi dis na la de na genade fu Yahweh. Lobiwang dat de abung fuji masragado grantangi fu en bigi lobby en bigi genade. Mek we boy gibi eden. Abba Vader, gado fu Israël, koning fu Jacob, judi de agado e papa fu Jezus Christus wi masra. We tak u grantangi mi lobby papa fu Golgotha. Grantangi fu a kruis. Grantangi fu Jezus Christus die u besen kon agrontapugi ala libisma. Fu winogolasi ma fu ontvang atego libi. We tak u grantangi fa volbracht roko fu na kruis. Grantangi fu a volbracht roko fu yu man pikin tapa kruis. Grantangi fu a brudu di bepaigi ala wisondu siki na ngaswaki. Grantangi taka brudu fu masra Jezus ben wan pasi. Opo wan pasi pe pasi no de. En grantangi tak doro a brudu di siwi aba vrije toegang fu ko ina heiligdom na a visie fu een santa gado. Abba Vader, me kom boigi na yu futu bangi, me bos yu futu, me ambegi na yu futu, me bedank yu papa fu Calvary. Me bedank yu fu a offer fu Jezus Christus die ala libisma. En me bedank yu fu wie redding, wie bevrijding, wie verlossing. We bedank yu tak wie de yu eigendom. En me bedank yu masra. Tak we libi de in yu anu. En tak je bepaald zij gebeurt in wie libi. Jaba laatste woord abrawi.
We bedanken u dat je het laatste woord in de grond hebt. Je hebt het laatste woord in de hemel. Ook de grond hebt onder de grond. Je hebt het laatste woord in Sranan Kondre. Je bepaalt zijn gebeuren in Kondre. En je hebt het laatste woord, Masra, in het universum. So God weet dat ik rantangi. Voor een day. Papa, ook dat een day disi. Je woord het dat. Vertrouw op de Heer met uw ganse hart. En steun op uw eigen inzicht niet. Ken hem in al uw wegen. Dan zal hij uw paden recht maken. God, we allemaal want voorspoedig. We allemaal want succesvol. We allemaal want gezegend. Maar Masra, we sabi dat enige vast voor de gezegend. Masra, nafu. Aanvaard Christus in uw libi en gehoorzaam hem alle day. So Masra Gado, ook tot idee, we want betrek als Santa Jeje voor u actief, bewust en bidden in alle activiteiten idee. Alle bezigheden, werkzaamheden, ondernemingen, processen, ontwikkelingen. Alle geestelijke groei en vooruitgang. Alle plannen en business voor wie. Alle besluit en beslissingen zou we tekenen. De keuze zou we maken. Locatie zou we betreden. En alles zou we zijn 3 minuten onder dan zeggen. We lange pot in jou aan sante. We actie voor jou rust we toe. Dan alles zou we afvanoden. No miwa, maar ook door alle de kijkers en luisteraars. Alle de braden en sis af me. Die bayan payan was in a broeder van lam. In alle 10 district voor zijn wispeden de. We begi rust we to bewapen we na anyone fit isan sa wafanodo fu matnapi na overwinning en tan getoigi fu een bigi en machtig gado. Grantangi dat je sa chawi lewi tiri we bescherm we voorzie we in alles en ook tot idee. En masra me begi dat we mag de krachtig afgestemd, krachtig gefocust, tapa genade of you en tapa kruis fu Calvary. Grantangi taka kruis mag teken pres baka in ibri oso, ibri libi. En met danken u Masra dat ook tot idee. Terwijl me de jaso me begi alle kijkers en luisteraars. De wan die den atoso, strafoso, bejaardentehuis, weeshuizen, kinderthuis. De wan die den de oso, de wan wie speden de. En de volgende programma die si Masra me begi de wan die siki. De wan die struggle na de gezondheid. De wan die abi jepi van nodig. De wan die ab genezing van nodig. Papa, in die anen die hemoro alle traneng. In a autoriteit, in a gezag voor anen voor Masra Jezus Christus. Me spreek uit, me release genezing. Abra iedereen die ab genezing van nodig in je lichaam. In a neef Jezus, me elimineer alle de oorzaken voor siki. In a sking voor de chief you in a king voor de kijkers en luisteraars. En me begi dat iniwa oorzaak voor siki. Masra je elimineren no terstond. En je release je genezende kracht. Die abra iedereen die siki no. En dat je herricht op herstelding, vernieuwing en dresden. Me begi dat iniwa cel in de lichaam mag functioneren gezond. En iniwa orgaan in de lichaam, iniwa ledemaat mag functioneren volgens uw scheppingsorde in Jezus' naam. Zo me spreek uit mijn brada misisa, jude arki, jude volk ontvang uw genezing. Genees in een naam voor Jezus. Genees in een naam voor Jezus voor uw ede committee voor toe. Genees alle de organen in uw lichaam. Is in me spreek genezing, abra uw nieren, abra uw maag, abra uw bakka, abra de bon of u. Mijn gebied in uw je voor reuma, voor loes. Mijn brada, voor loes misisa. In uw geest voor artritis, met bestraffing en met je scheiding, met koppeling los. Voor iemand kijker en luisteraar, die volgt het programma die is in aan neef Jezus. Met release, een genezende, bevrijdende, verlossende, helende kracht die voor Yahweh. Met loosing, dat PPUD. Ontvang je genezing, ontvang verlossing, ontvang bevrijding in aan neef voor Jezus Christus. Krant aan je masra, dat je een blessed kijkers en luisteraars naar een boem gezondheid. Blessed naar een kracht, blessed naar een voorziening. Blessed naar een sade afanodo, ook tot idee voor katang en knap in een overwinning van kruis. In Jezus' naam. Halleluja. Prijs hem, Masra. Me bribit dat Masra meer you. Me bribit dat God meer you. En if God meer you, make me jeres aan God dig you. Den dienstdagen voor wie, den telefoonnummers en verschijnen. Baka programma die staat op je scherm, op je televisiebuis. En u kunt altijd vrijblijvend contact maken met mij. Contact met ons. If je hebt een getuigenis of je hebt gebed nodig. Maar if je hebt bidje van nodig op uw. Ik ben hier om voor u te bidden en de zegen des Heren over u uit te spreken. Met bidje dat het woord of God mag vado in boomgrong, in attiview en dan mag je vrucht toe tot eer en glorie voor aanneem voor Jezus. Lobbywan, als er mensen zijn, als er kijkers zijn en luisteraars, die verjaard idee, dan feliciteer ik u van ganser harte en wens u Gods rijke zegen toe. Als er mensen zijn die wat te vieren hebben, misschien een huwelijksfeest, misschien bent u 30 jaar getrouwd, 20 jaar, 10 jaar, 5 jaar, 50 jaar, 60 jaar, I don't know. Misschien hebt u
een heugelijk feit om te vieren. Gefeliciteerd. God zegen u rijkelijk. Als u een sterfgeval hebt, Lobiwang, daarmee condoleer u van ganser hart. Ik wens u sterkte en kracht van de Heilige Geest. En bid dat u staande blijft in de naam van Jezus Christus. Lobiwang, adewan voorrecht kimi voor mag dienen naar een woord toe. Maar voor we op een woord wil ik ook bekendmaken. Mijn nieuwste boek is uit. Wandelen in het onmogelijke. Een boek dus u moet hem hebben in uw boekencollectie. Haast u kunt hem bestellen bij Boekhandel Majesty aan de Malle Batrumstraat. Haast u, dit boek kost maar slechts 125 SRD. En ik zeg u, dit boek zal uw geloof sterk opbouwen. Vooral in deze tijd waarin we leven, zal dit boek u helpen om uw geloof op te bouwen. Maar meer nog, dit boek geeft u ook sleutels hoe u moet handelen. Van handel in omstandigheden, Lobiwang, in situaties. Lobiwang, doe uw best. U zult gezegend worden door dit boek, Wandelen in het Onmogelijke. Verder ook toe, boekudisi, hoe serieus bent u met God? Boekudisi, want jij naar een level, een next niveau in uw geestelijke wandel. De vraag is, hoe serieus bent u met God? Om dat te ontdekken, om te ontdekken wat de sleutels daarin zijn, kunt u dit boek ook bestellen bij Boekhandel Majesty aan de Malle Patrumstraat. Morofara, ook toe Aboekodis alleen het bloed. A titel van Aboekodis heeft me alleen het bloed. Lobiwang, u hebt geen idee. Meteen je voorop chief gaat de voorsman heb idee. Dan nou een clue, een idee is een broer of Jezus betekent. Als u dat wil ontdekken, schaf dit boek aan. U zult er geen spijt van hebben. En dan hebben we ook dit boek, Onder druk bidden. Onder druk bidden, voorsman of Fadem Biggie. Vooral if dit onder frustratie, stress, dan willen ze opgeven, de handdoek in de ring gooien. Dit boek wil u helpen om door te gaan met de Heer. En er zijn nog andere boeken natuurlijk, Miss Krivi. Dit is tot zover mijn laatste boek, Wandelen in het Onmogelijke. Mijn 23ste boek, ik ben nu bezig met een nieuw boek. Mijn 24ste boek zal heten, Uw morgen zal beter zijn. Dat is het nieuw boek, ik hoop het in de tweede helft van dit jaar uit te brengen. Uw morgen zal beter zijn. Maar daarover zult u nog van mij horen. Niet vandaag, maar u zult nog horen. Maar met u, te midden van de coronapandemie, ik blijf productief, ik blijf actief schrijven. Gadokarmi, ik schrijf man, ik preek man, voor die onderwijs. Ik probeer en ik doe mijn uiterste best voor die invulling naar mijn hoogste roeping. En mina te maken, if na corona, if na lockdown, if na weet ik veel. Next ne weer hou mi lobiwang voor Godoro en voor doe, voor Sankado Karmi, voor doe. Paulus, de betek Paulus, de berekent dat amanis non preki moro, dus de teken pote instrafoso en de schroting. Maar wat denkt u dat Paulus deed? Paulus begint schrijven. Zo heeft hij de brief aan de Efeze, de brief aan de Filippenzen en de brief aan de Colossensen. Zijn de 3 zogenaamde gevangenisbrieven en zijn brieven met rijke inhoud voor u en mij. Lobiwang, wens wie de onder alle soort omstandigheden blijft u doen waarvoor God u heeft geroepen. En alles maar schrijf man, maar you want sabi voor sang gadokariu, if gadokari de evangelist, dan getuig, dwars door alles, actie gado wijsheid, vijf getuig. Lobiwang, we hebben app-mogelijkheden. Alle soort mogelijkheden die voor je getuig voor Masra. If gadokalik apostel, of prophet, of evangelist, of herder, leraar, lobiwa alla fasi, actie gado wijsheid. You kan vervul je goddelijke roeping en vervul je missie in agrondtabdisi. De dagen zijn kwaad, de dagen zijn boos, de dagen zijn ook kort. We hebben niet lang te gaan meer, lobiwang. Maar één ding, misabi, mijn actie gaat de wansa noemen. Dat wat interesseert me. Heren, ik wil mijn missie voor u volbrengen. Gado me beschouw me schreef, like een krijgsgevangene, like een arrestant voor u. Zoals van Paulus bij Taki. En masra mina not more of zoeken in een grondtap disi. Ik heb niets meer te zoeken en nergens meer te gaan. If Gado give one daktap me eden, mi abi nyang, mi abi krosi,
Lobby wang mi ab mi vervoer, mi ab am licentie voor dus am do. Lobby wang, wat moet ik nog zoeken? Awis mi ab 100 miljard. En met jou eerlijk, if je 100 miljard US dollar, mi o taking en mi ab van nodig voor dus zo'n job kingdom. Maar ik ga me niet vastklampen daaraan. Denk even aan deze man Salomo. Salomo bij de Amoro Guduman, die bij een Libi naar grond tabdisi. Met een vermogen van per jaar 90 miljard US dollars. Amani zijn inkomen bij de per jaar, ja, per jaar. 90 miljard US dollars. Denk aan Tori. En dan maar een keer 40 jaar langer. En als je leest aan boekjes prediker. Als je leest aan boekjes prediker. Dat je ziet Amani zit aquí. Ondanks Amani bij de schatrijk. Amani bij alles aan zijn hartje bij begeer. Toch Amani zit aquí. Edelheid der edelheden. Amani is eigenlijk айтaki. Het belangrijkste in het leven is het leven, is God, onze schepper. Want de Heer heeft u en ik gemaakt voor zichzelf. God zegt, laat ons mensen maken naar ons beeld en gelijkenis. Dus God make you nang amigi en schrefi. God make you nang amigi en schrefi. We zijn naar zijn beeld, naar zijn aard, naar zijn beeld gemaakt. We zijn voor hem gemaakt. We zijn niet gemaakt voor goederen van het leven. Dit zijn we van nodig. Je hebt auto van nodig, ja. Je hebt money van nodig. Je hebt crossie van nodig. Maar dan mag dit zodat je gaat over lijken. We hebben mensen in dit land, ze gaan over lijken als het gaat om rijkdom. En ten nou als aan dringend door, dat de laatste blok. Alles gaat u hier achterlaten, migado masra jepono. U laat alles achter, van de jaso. If je dat tamara masra take me. En dat is een mooi boek samen schrijven. Ik laat het vlak hier achter. Meneer, ik niet eens van boek, niet eens van pen. Een pen samen loopt zo. Pen schrijft meneer Tjagwe mee. Ik breng niks mee. Job dat naakt zijn we gekomen. En we gaan weer naakt weg. A enige zand zei je, Tjagwe lobiwang, naar je geloof in Christus. En if je nou bribi in masra, u bent nooit wedergeboren. Dat want dat je dedegwe niet zo'n doet. Heer, ja. No mek no wans man no korju. A wie soort geestelijk otnap na you berry. O leg uit dat je daar hemel. Lobby wan jere jaboom samotay. Hemel is niet goedkoop. Zondaar in eko in hemel. Mo herhaal. Wan zondaar neko in hemel. Sondro Jezus in eko in hemel. Ano mi taki in Bijbel buku taki. A enige vast van kan door hemel lobbywan. I moest de wederom geboren. I moet de wederom geboren. I moest op Jezus in je libi. Heer Jezus nooit nog kon naar grond tap die zich sticht wat mooi leer, wat mooi kerkie, wat tra religie. Jezus nog kon van dat die. Een missie, een doel van Masra Jezus, die duidelijk, hij is gekomen om mensen uit de macht van Satan te verlossen. Mozes, die dat is in go naar Egypte. Mozes nog een mooi leer die de Israëlieten. De mensen waren in bondage, ze waren onder gevangenschap, ze waren onder de macht van Farao. Die hebben een mooi woord van nodig, mooi leren. Ze hebben van nodig naar de vrijheid. Ze hebben van nodig naar verlossing. Lobiwang, die Adamzoon, die libisma ko in een gevangenschap voor Satan. Libisma na mooi leer van nodig, mooi woord. We hebben nodig verlossing uit de macht van de duivel. We hebben voor nodig onze geestelijke vrijheid. Daarom, de Bijbel zegt, Paulus zegt in Galaten 5 vers 1, opdat wij waarlijk vrij zouden zijn, heeft Christus ons vrijgemaakt. En de Bijbel, Jezus zegt dat wie de Zoon van God vrij maakt, is waarlijk vrij. Dat is echt de kitikoti. Halleluja. Zo samina nga ya van nodig, na verlossing uit de macht, uit de invloedssfeer voor die libri. En voor dat Jezus kon, hij kon voor verlossing, hij kon voor je redding, bevrijding, verlossing. Hij kon voor leer unufa voor libi, voor wandel naar een heilige God. Want hij God voor Israël, naar een Santa Gado. Hij is heilig en hij verdraagt zonde. En soms mij praktiseert dat je kan, de religie, ze gaan uit gewoonte naar de kerk. En terwijl die uit gewoonte, zondag, dan maandag kom je satra, dat de libi, de dood libi, of de libi van de wani. En dat de dede in de zonde, en dat de tak gaan naar de hemel. Lobiwang, hemel no de so bungkopu, ano so makkelijk iga hemel.
No mekis makoryu. Gado Santa. En zonder neko in hemel. Je moet de wedergeboren. Lobby wan no stomi. No kruisig mina waarheid. De waarheid doet pijn, maar het is de waarheid. Lobby wan vorige week u bent tak abra reuzen verslaan. En mi bent tak wam chinso na ngayu abra. O belangrijk ade. Fu taki en bribi a worto fu gado. Om reuzen te kunnen verslaan, moet je gewoon het woord van God vertrouwen en geloven. Staan op dat woord. En als God dat iemand verslaat de reuzen, dan kunt u de reuzen verslaan. Ik ga niet in herhaling treden, nummer 13. Je mag lezen, Abra Apistori, Pep Masrak, die Mozes a opdracht voor zijn 12 verspieders in Canaan, voor verspied akkoord. En let wel, de 12 man is nog bij de gewoon 12 mannen. A Bijbel taki in vers 1, nummer 13 vers 1. De Heere sprak tot Mozes, zend mannen uit om het land Canaan te verspieden, dat ik de Israëlieten geven zal. Telkens 1 man zult gij zenden als vertegenwoordiger van de stam zijner vader. Let op, allen vorsten onder hen. Vorsten. Dus deze mannen waren geen gewone mannen. Het waren vorsten, leiders. De man is bij de leiders. En de man is bij de vaders. 2 belangrijke dingen. Ze waren leiders en ze waren vaders. Dat want dat is niet meer halen aan. Omdat als je een leider en je een vader, je hebt invloed, je kan beïnvloeden. Want leider is beïnvloed trouwens. Want vader heeft invloed toch? Een vader heeft invloed. Hij bepaalt de gang van zaken binnen het huis. En naar dit man die zie, moest ben go vorsten, leiders onder de stammen van Israël. En die man draai komt bakken. Dan in vers 31, 10e man, maar de mannen die met hem opgetrokken waren, dus die leiders, die vorsten, zeiden, wij zullen tegen dat volk niet kunnen optrekken, want het is sterker dan wij. De besi wan lo reus dape. De besi reus, met mijn lezing godoro. Ook verspreidden zij onder de Israëlieten een kwaad gerucht omtrent het land dat zij verspied hadden, door te zeggen, het land dat wij zijn doorgetrokken om het te verspieden, is een land dat zij inwoners verslindt. En alle mensen die wij daar zagen, waren mannen van grote lengte. Ook zagen wij daar de reuzen, Enakieten, die tot de reuzen behoren. En wij waren als sprinkhanen in onze eigen ogen en ook in hun ogen. Kunt u zich dat voorstellen? Lobby wan, jere janso, me kasan is dringen door. If jou wan chief gado, wan knecht voor gado. If masra gado denanga you, awis ide sot tot tip ching. Maar if gado denanga you, ibigi moro ini wansani. Ibigi ere, if gado denanga you, ina vrede da moro bigi ruis, a ruis kan bigi lek Atlantische Oceaan. A ruis kan bigi lek minos absang. If gado a God of Israel denanga you. Ina vrede no enkri reus. Awinsan en corona. Ina vrede corona. Ina vrede wie sot nenga abi. Ina vrede. Bika als God voor u is, wie zal tegen u zijn? So lobby wan we shitak. De man is konanga wan negatief rapport. Ano ala den 12. Bika tu be ab wan boer report. En dat ben de Joshua nanga Caleb. Joshua nanga Caleb pe abi wang boom report. Because de ben tak duidelijk dat wij kunnen het. Wij kunnen het. Wij kunnen die reuzen overwinnen. Jozef na Caleb be ab wang positief report. En daarom gaat we ook tot naar de toeman die si bomango in een beloofde land. Alle de 10 man die konden een negatief rapport. Maar Bijbel tak gaat ook klaar ding. Visa aangezicht des Heren. Because de Bijbel invloed dat Heer volk. Hier hebben we het gelezen. De Bijbel zegt, ook verspreiden zij onder de Israëlieten een kwaad gerucht omtrent het land dat zij verspied hadden. Vers 14, Lucas had invloed. Abi. Hoofdstuk 14, dat toen verhief de gehele vergadering haar stem en het volk weende en de Israëlieten begonnen te morren. Is er invloed? Een negatief invloed bij Mickey, dat alle de Israëlieten beginnen morren tegen Masra, tegen Mozes enzovoort. En dat nog tjaboom. Lobby wan, we horen te jaso, we wan bemoedig je. Kono delik de 10 verspieders. If God dat iemand versla reuzen, iemand versla de reuzen. En dat trobi in soort vorm een reus ik kom op tegen jou, in je gezin, in je huwelijk, in je business, in je rokope. En dat trobi soort vorm een reus abi. Denk je aan verhaal voor David. Omdat God bedien aan David ben man verslag Goliath. En dat na een blauwdruk
Tak anyone reus, win soort vorm aan op het nap tegen you. If God de na you, lek David jou verstaing. En midde jaso, voor spreek je moed in, lobbywan, jude in staat, na you hemelse Vader, voor versla anyone reus die op het nap tegen you. Halleluja. Misa horen te jaso, lobbywan. Misa tak mek masra bless you. Heb een gezegend weekende. En dan vertrouw. Dan de krachtige focus tap masra. Dan luku tap eng. Dan bouw tap eng. En sabi dat ook de coronapandemie o waigwe. Bika hemel na grond tapu e pasagwe. Maar word of God e horizon. Alles in de wereld, alles in uw leven is onderhevig aan verandering. Alleen het woord van God houdt eeuwig stand. Lobby wang we jere alles wat negatief geluid. Dan focus tap masra. Leg den toeverspieders. Caleb nanga Joshua. Take een voorbeeld voor Caleb nanga Joshua. En lobby wat negeer den 10 verspieders. Negeer de report. En focus op Caleb nanga Joshua. God bless you. En te wan tralis baka. So Yahweh wani. God bless. Amen. Devil is a cheater. I am on top right now. I'm not beneath. I am the head. I am the head, but not the tail. Hallelujah. We thank you, Jesus. Somebody gonna proclaim this. I am a winner. I am a winner. I am a conqueror. I am more than the conqueror. The devil is a loser. Through the blood of the Lamb, I am a winner. Through Christ the Lord.